Het was een bewolkte en regenachtige dag. Typisch hondenweer, of zoals ze in Groot-Brittannië zouden zeggen, het regent honden en katten. Nou, dat zomergevoel is even ver te zoeken. Lege terrassen vandaag. En ook de komende dagen is het nog niet echt lekker weer om op het terras te zitten. Bij ons in de buurt veel bewolking en geregeld dus ook regenachtig weer. Vanavond sleept er nog een regengebied over het zuiden van het land. Maar ook ten noorden van ons zien we nog dikke wolkenlagen en veel regen. En dat met continu een zuidwestenwind. Daarmee wordt wel relatief milde lucht aangevoerd. Dus ondanks dat druilerige weer is het zeker niet koud. Aan de lage drukgebieden, we zien hem hier net in de hoek van de kaart verschijnen. De kern in de buurt van Ierland en Schotland. Nou, daar is het natuurlijk helemaal wisselvallig weer. Vanavond bij ons nog veel bewolking, enige tijd wat regen, wat motregen. Door die zuidwestenwind dus niet heel koud met zo'n 18 graden op de thermometer. En vannacht komt daar eigenlijk vrijwel geen verandering in. Het gaat iets minder hard regenen en dan gaat er nog maar een graadje vanaf gesnoept worden. Op het koudste moment van de nacht een minimumtemperatuur van 17 graden. Morgen overdag meeste bewolking in het zuidoosten van het land, maar daar wel 23 of 24 graden. De grootste kans om de zon tegen te komen heb je toch in het noorden en westen van het land. En op de Waddeneilanden is het dan zo'n 22 graden met ook dan een matige tot aan zee vrij krachtige zuidwestenwind. Wisselvallig blijft het de komende tijd. Ik heb hier even de pluim meegenomen met de neerslagkansen voor de komende 15 dagen. En dan ga ik vooral even kijken naar het begin van de nieuwe week. Die gele balken, kans op meer dan 10 mm. En die gaat toch wel richting de 50%. Dat geeft wel aan dat we ook na het weekend nog kans maken op zo'n verregende dag zoals vandaag het geval was. Nou, dan nog even de temperaturen daarbij. 20 graden, zuidwestenwind. En vooral na het weekend dus nog meer van dit soort dagen.